Hallo, vandaag is het 6 juli 2017. Hey, dit nieuwe buren komen er langs. In augustus vorig jaar kwam ik erachter dat ze uiteindelijk toch die huizen gingen bouwen die al lang gepland waren. Maar daar hadden ze wat dingen achterwege gelaten die we in 2008 hadden afgesproken. En daar kwam ik in augustus achter. Heb ik aangevochten, een hele strijd geweest. Heel ingewikkeld verhaal geworden. Uiteindelijk heb ik wel gewonnen, gelukkig. De oplossing is dat al mijn logistieke handelingen te veel geluid maken. Er komt een akoestische hal, een hal die al het geluid als het ware bij zich houdt. Zodat de huizen naast mij geen last van mij hebben. Ik geen last van die mensen hebben. Nou, kortom, een soort oplossing hebben we verzonnen om het geheel binnen de perken te houden en zodat ik hier mijn bedrijfsvoering kan blijven doen. Dus vandaag is echt een legendarische dag. Vandaag is de dag dat we zijn begonnen met de bouw van de nieuwe hal. En wel in de vorm van de oprit. Er moest allemaal geasfalteerd worden zo, dus ik heb nu gelijk al een eerste aanzet gedaan. Er ligt een nieuw stukje straat, dat zal ik even een beetje laten zien. Dus stelkomplaten enzovoort enzovoort. Het is allemaal geëgaliseerd, er ligt een hele harde grond onder, dat je met hele grote vrachtwagens hier naar binnen kan. Asfalt, nou, ik heb het allemaal gefilmd, ik zal het jullie laten zien. Nou, zo heb je niks. En zo heb je een stukje heel strak snelweg voor de deur. Moet je kijken hoor. Mooi.